De ene snuift, de andere dit en de andere dat. En ik zit elke dag wat in die klok. Nou, dat is wel wat minder drugs. Als ik op vakantie ben en ik kom dan weer thuis, ik ben weer aan het werk. Oh joh, dan denk ik van waar ben ik al begonnen. Maar je beleven mooie dingen. Elke dag het weer een mooi verhaal. Ik ben Bartelt Post. Ik kom uit Welsriep. Ik ben 22 jaar. En ik werk hier bij een klokgieterij. Wat doe je hier? Ja, wij zijn hier in Greens aan het werk. In de Martini-kerken, in de Martini-toren. Tussen al je klokken. En ja, dat is mijn werk. Ja, klopt. En wat houdt dat werk in? Nou ja, testen vooral, visueel. Dus goed zien van, hey, wat is er maar die klok kunnen horen. Even testen, jaren wat rare dingen, gloeden. En dan, ja, dan dat toch kunnen we dan ingrijpen. Dus gewoon visueel, vooral visueel. En natuurlijk, mocht er wat versleten wezen, vervangen. Ja. Dus het is een Fries die hier het onderhoud in Greensland doet? Ja, ik denk dat er heel veel mensen er net zo blij mee binnen hier. Zo, nou. Ik denk dat het klepelleer nog aardig goed uitziet. Bovendien hing het de klepel in een leren boom. En het is altijd belangrijk dat die wol nog geef is, want anders sliet hij dwars door het klepel eer heen. Ja. Ik hoorde toen ik liet wie al van klokken. Ik vond dat prachtig. En het is vooral iedereen jaart het, wist je wel? Als je thuis zit en er moet een monteur komen voor een kachel. Nou, die maakt die kachel in hun huis, de cv. Die mensen zitten bij warm. Er zijn 2 mensen, of een gezin, 6 mensen, weet ik veel. Die ben blij. Maar als ik een oerwerk maak van een stad of een dorp, dan zijn er honderden mensen blij. Hoop je dan maar wel. Dus dat houdt heel veel voldoening, absoluut. Oké, kan gebeuren hoor. Nou hebben wij in 2009 en ik al eens medaille paardres, maar toen was je nog een stukje jonger. Toen ben ik nog wat liedser, ja, zo ongeveer. Ja, klopt. Ja, toen had ik altijd al een droom van, nou, ik wil wat met die klok en dwan. En ja, ik heb dus gestudeerd in Lauwert en ik denk, ik wil toch wel weer naar dat ene bedrijf daar die klokken dus jit. En toen kwam ik uiteindelijk in Brabant terug bij IJsbouts en die zei van, kies wel bij je thuis erin. Nou ja, en dan steek je hier op een blauwe man die in de Martini-tour van Greens. Ja, bijzonder, ja. Doe wie is al heel passioneerd hoe kerken en hoe die klokken. Ja, klopt. Hoe zit het nou maar in leeft en hoe blieft best maar het werk dat je nog dwam maakt? Ja, als je, nou werk je er elke dag maar. Als je, ja, hoe mag ik het zeggen? Ik wil een soort van drugs. De ene snuift, de andere dit en de andere dat. En ik zit elke dag wat in die klok. Nou, dat is wel wat minder drugs. Dus het verveelt nooit. Het is een verslaving. Ja, ja je wil uiteindelijk de mooiste toon uit een klok hebben. Ah, goedemorgen. Lukt het een beetje? Ben je uitgeslapen? Maar die staat niet goed dus. Deze niet. Oh, die staat niet goed. Oké, ja. Ik denk dat het een probleem is in de schakelaar. Ja. We zullen hier de stijger even opzetten. Ik stel voor, jij hebt je tuig aan dat jij Die schakelaar moet erbij vervangen. klimt. Bartelt, het
Wat is het dan? Wij gaan even een steiger opbouwen, want er is één oerwerk die rint niet helemaal goed. Dan moeten we even een schakelaar vervangen. En dan moet Grains weer op tier wezen. Dus daar ben wij druk mee bezig, ja. Precies toch toch zo? Ja, prima. Is die dream nou volslijn uitkomen of staan er nog dingen op die verlanglistje? Ja, ik ken nog één dream. Dat mag mijn baas en goed weten. Mijn werkjouwer. Ik wil altijd een keer naar de Notre Dame van Parijs. En daar hebben wij in 2012 hebben we daar een klok zitten in de Notre Dame. De tweede, nog grootste klok. En dat liep me zo mooi om daar een keer, nou ja, eigenlijk, ja, gewoon te zien. Ik weet het. Ja, dat wat mooi. Ja. Ja. Lijkt goed, hè? Er komt dadelijk zeker nog in je longens, door heeft dat regelen. Ja, de bijen hier. Dat is Bob van der Linden. En Bob die weet die snits. En dat is echt wel wat een Fries. Dus ik denk, die moet maar even hier op het carillon spelen. Een Fries deuntje of zo. Ja. Dat is toch machtig.